Nou, goedemorgen Niek. Dit is even spannend, denk ik. Ja, Ja, maar nou ben jij dus de nieuwe kinderburgemeester van de gemeente Acht-Kaarsveld. Ja. En je mag eerst wel even vertellen, waar woon jij? ik woon in Buitenpost. Kijk, dat is al heel goed, want daar woon ik ook. En jouw vader en moeder komen uit, Ook uit Buitenpost. maar vroeger? En het Gekkersklooster. Kijk, Nou, hoe is het mogelijk? hoe is het mogelijk? Ja, dat is wel wat jammer, hè? Ja, dat, maar daar kom ik ook Ja, maar dan komt vandaan. het Wieskik waar, ja. Hey Nick, allereerst gefeliciteerd met je nieuwe functie. Ja. Met hoeveel kinderen zat jij in het gemeentehuis? Met 11. Met 11. En het waren volgens mij 10 meisjes. Nee, het waren 8 meisjes 8 meisjes. en 3 jongens. Jongen. En dan ben jij het dan geworden ook nog. Ik heb eerst de allerbelangrijkste vraag. Ik heb gelezen of gezien dat jij zomaar €5.000 hebt gekregen. Dan wil ik ook wel kinderburgemeester worden. Klopt dat? Ja. Heb je dat? En daar kun je straks lekker van op vakantie en nieuwe games kopen. Nee, dan moet ik aan wat ik ga organiseren uitgeven. Ja, dus je hebt waarschijnlijk projecten bedacht. Ja. Heb je al iets bedacht? Ja, ik heb een talentenmiddag bedacht. Wauw. Leg daar eens iets over uit. Wat betekent dat? En dan kunnen kinderen zich inschrijven voor een van de verschillende activiteiten. En dan, Dan kunnen ze laten zien welk talent zij hebben. Ja. Maar ja, jouw talent is natuurlijk nu dit jaar dat je een hele goede kinderburgemeester bent. Ja. Vond je het nog spannend? Dacht je van, nou, ik weet niet of ik dit ga winnen? Of dacht je van, nou, dit heb ik in de pocket? het was wel een beetje spannend. Het was wel een beetje spannend, hè? Wat moesten jullie doen op het gemeentehuis op die dag? We moesten een presentatie doen. En voor een volle zaal, denk ik? Ja. Ja. En die had je waarschijnlijk thuis geoefend. Ja, die heb ik thuis heel veel geoefend. En dat heeft ook wel geholpen natuurlijk. Ja. Ja. Hey, op welke school zit jij? Ik zit op de Meanskip. De Meanskip in Buitenpost. Ja. Nou, en wat zeiden ze op school? En ja, dat vonden ze leuk. Ja, dat denk ik ook wel. In welke groep zit je? In groep 7. Groep 7. Dus hierna nog 1 jaar? Ja. En dan naar de middelbare school? Ja. Weet je ongeveer waar je naartoe gaat? Nee, dat nog niet. Nee, dat is ook nog te vroeg, hè? Ja. Hey, en nu heb je kennis gemaakt natuurlijk met de echte burgemeester of de volwassen burgemeester. Ja. Heb je al een gesprek met hem gehad? Ja, wel een beetje. Een beetje tussendoor. Ja. Want hij is natuurlijk daar de baas in het gemeentehuis. En er zijn gemeenteraadsleden en wethouders. Maar daar heb jij straks niks mee te maken, denk ik. Nee. Nee, helemaal niet. Wat is nou, je zit nu bij ons in de studio. Heb je al dingen in het vooruitzicht die je gaat doen als kinderburgemeester? Ja, de Sinterklaasintochten. Wauw, En dat is wel heel leuk. ah, Maar ik zit nu te denken, is dat niet allemaal op 1 dag in de verschillende dorpen? nee, daar zit een week tussen. Oh, dat scheelt ook alweer. Dus bijvoorbeeld als Sinterklaas in Buitenpost aankomt, dan ben jij er ook bij. Ja. Dat is wel heel leuk om te doen natuurlijk. En gaan ze dan de mensen die jou begeleiden ook vertellen wat je moet zeggen? Of mag je zelf bedenken wat je gaat zeggen? Ja, dat denk ik wel. Ja, dat denk ik ook wel. Het is radio en de mensen thuis kunnen het niet zien. Maar jij hebt natuurlijk ook een ambtsketting om. Een hele mooie ketting heb je gekregen. En voor de mensen thuis, het zijn allemaal achten aan elkaar. Gekleurde achten van hout, denk ik. Die heb jij omgekregen, hè? Ja. Dat was een officieel moment. Ja. En nu mag je hem mee naar huis nemen. Heb je hem thuis liggen? Ja. En ligt hij net zoals de burgemeester dat ook heeft in een speciale koffer waar niemand aan mag komen? Ik heb een kistje. Oh ja. Ja, een doosje En waar ik hem in kan doen. waar je hem in kan doen. En daarbij officiële optredens doe je de ketting om. Ja. Nou, hartstikke leuk. En hoe lang mag jij kinderburgemeester blijven? Een jaar. Een jaar. En dan volgend jaar. En dan vind je het waarschijnlijk heel leuk. En dan vind je het jammer om het weer over te dragen waarschijnlijk. Ja, denk het wel. Ja. Hey, en nou hebben we... jij bent van de gemeente Acht-Kaarsveld. En naast ons, waar we nu zijn, is gemeente Tiezerse deel. En andere gemeentes.
daar zijn ook wel een paar kinderburgemeesters. Heb jij daar ook al contact mee gehad? Nee, Nog niet. nee, nog niet. Maar dat zou nog wel kunnen komen natuurlijk. Ja. Ja, want ik denk van, volgens mij kun jij hier niet voor leren voor kinderburgemeester. Daar is geen cursus voor. Nee. Waarom dacht jij van, dat zou ik wel willen worden? Ja, ik vind het leuk om het te worden. Want dan, ik vind het leuk om kinderen te helpen. En ja, Ja, gewoon alles wat daarbij hoort. ja. En hoe ging het dan op school? Want toen kwam natuurlijk de vraag, wie wil kinderburgemeester worden? En was jij toen de enige van je klas? Nee, er waren wel meer. Er waren wel meer. Ja. En toch ben jij uitgekozen. Ja. Nou, dat is natuurlijk fantastisch. En nou, de Sinterklaasintochten komen er straks aan dus. Heb jij nog wel tijd voor hobby's? Jawel, ik zit op voetbal, maar ik heb daar nog wel tijd voor. Daar heb je nog wel tijd voor. Want ik zei net, toen we nog niet on air waren, we gaan het niet over voetbal hebben. Ja. Want die man die naast mij zit, die doet altijd net alsof hij heel veel verstand van voetbal heeft. Maar toen heeft hij gevraagd voor welke club jij bent. Je mag het even hardop op de radio zeggen. Ik ben voor Ajax. Ja, Ja, fout. ja. Nou ja, hè. En toen zei ik provinciaal dan, Cambuur of Heerenveen. En toen zei je, Heerenveen. Ja, twee keer fout. dat gaat wel, ja. Maar dat komt wel goed. Het komt ooit wel goed. Maar jij voetbalt zelf ook natuurlijk? Ja. Je moet zometeen voetballen, toch? Ja, ik moet zo voetballen. Oh jee. Waar zit je bij? Buiten post. Bij de post. In de JO 11-2. Oké. Wat is jouw positie op het veld? Spits. Zo, Ja. Ik heb geen flauw idee wat dat betekent. maar- voorin. Oh, voorin. Doelpunten maken. Ja. En lukt het goed? Jawel. Ja? En hoe staan jullie bovenaan of midden? En we hebben nog maar 1 wedstrijd gespeeld. En Dus. die is gewonnen, neem ik. Nee, die is verloren. Oh, jongens. Jong. En heb je wel gescoord in die verloren wedstrijd? Ook niet. Oei, volgens mij niet. Nee, dan is het ook niet zo. Want Ja, dat wordt hem vandaag. Dat vergeet je nooit weer. Maar weet je wat mooi is vandaag? Het is heel mistig. Dus je trapt die bal gewoon maar een eind weg. En je ziet vanzelf waar die terecht komt, toch? Niet doen, hoor. Gewoon luisteren naar de trainer die er echt verstand van heeft. Want dit is natuurlijk, hier heb je helemaal niks van. Nou, Nou ja, Niek van der Molen, we zijn eigenlijk aan het eind van het interview. Vond je het een beetje meevallen? Jawel. Best wel, hè? Je hebt nu komt zoiets er van... weer? Je komt wel een keer weer, hè? Ja. Mooi, oké. Nou ja, dat lijkt me... Weet je wat me ook wel leuk lijkt? Dat je een keer met burgemeester Jouke Douwe de Vries hier samenkomt. Dat jullie een duo-interview doen. Ja, dat is wel leuk. Ja, zou je dat wel willen? Jawel. Nou hebben we natuurlijk een burgemeester die ook kan zingen. En zelf, Nou, je begeleider die ligt dubbel van het lachen. Maar Je hoeft niet te gaan zingen, hoor. Maak je maar geen nou ja, zorgen. wou ik vragen, hoe goed heb je ook talent in zingen en optreden? Nee. Oh, dat niet. Nee, nou ja, goed. Nou, dat vindt de burgemeester ook wel fijn. Dan, Oké. ja. Niet Nou, hartstikke leuk dat je hier was. ja, geweldig. En succes vanmorgen. En ik denk dat het wel goed komt met en het burgemeesterschap en spitspositie in Ja. Buitenpost. Het komt helemaal goed. Ja. Dankjewel. En we zien jou wel een keer weer terug. Tot de volgende keer.